Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Campo Alegre is dicht en dat zorgt voor problemen met ongecontroleerde prostitutie op Curaçao. Dat zegt minister van Justitie Quincy Girigori. Volgens hem zijn er vooral veel problemen rond de Cubaweg. De Raad van Ministers heeft nu ingestemd met een onderzoek naar de rol van Campo Alegre binnen de gemeenschap om dit probleem op te lossen. Na uitgebreid onderzoek heeft de politie gisteren zo'n 20 personen opgepakt. Het gaat om mannen die ervan worden verdacht lid te zijn van criminele bendes, zowel op Curaçao als in Venezuela. Alle bendeleden zijn illegaal op het eiland, zo heeft de politie bekendgemaakt. De personen werden 's ochtends vroeg in verschillende huizen gearresteerd. Daarbij werden ook verschillende telefoons, een auto en veel cashgeld in beslag genomen. Parlementariër voor de partij MFK, Charles Cooper, is van mening dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten er goed aan doen om samen een economische unie te vormen. De drie landen hebben samen meer dan 300.000 inwoners en kunnen zo een sterke unie vormen, waarbij ook makkelijke zaken tussen de landen kan worden gedaan, aldus Cooper. Hij heeft een plan hiervoor geschreven en naar de verschillende landen gestuurd. Zoals bekend heeft Nederland als eis gesteld dat parlementariërs en ministers 25% korten op hun arbeidsvoorwaarden. Volgens de huidige statenvoorzitter Anna-Maria Pauletta is dat ook gebeurd, maar wordt er niet gekort op het salaris. Dat salaris is bijna 1300 gulden per maand. De korting vindt vooral plaats op de toelagen, zoals onder meer de autotoelage, de representatievergoeding, het vakantiegeld en de vakantieuren. Dat bij elkaar is 25%, aldus Pauletta. Gisteren is op het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn een contract getekend voor de renovatie van 3 wijkcentra. Het gaat om de wijkgebouwen in Brievengat, Gibraltar en Kustbatterij. De renovatie betekent werk voor zo'n 100 personen. Volgens directeur van het ministerie, Victor Monk, worden de wijkcentra met de renovatie multifunctioneel. In totaal is er ruim 24 miljoen gulden voor de werkzaamheden uitgetrokken. Er werden champagneflessen ontkurkt, maar er was vooral heel veel vrolijkheid. Gisteren kregen leerlingen van verschillende middelbare scholen te horen of ze waren geslaagd voor een eindexamen. Extra feliciteert de leerlingen van het Radulfus College, Kap en Marnix College die gisteren hun resultaten te horen kregen. Didi Gregorius is volgens honkbalanalisten een van de beste shortstops uit de geschiedenis van de New York Yankees. Hij staat in de top 5 van een lijst die gisteren is gepresenteerd. In de lijst verder veel mensen die in de 20e eeuw honkbalden voor de Yankees, zoals Frank Crosset, die speelde tussen 1932 en 1948. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.